Hallo kijkers, tof dat jullie kijken naar weer een gloednieuwe video van de Minecraft Hardcore Survival. Ik had offscreen dit pad hier nog een beetje wat uitgebreid. Het zijn spullen die we nodig hebben, want ik ben in deze aflevering van plan om een farmpje te maken. Ik weet al waar ik de farm wil maken. Daar in de buurt van Iron Golem farm maken. Deze gaat hier mijn kook eens opvullen. Waarschijnlijk komt hij door creeper explosies en zo. Nu hier nog zo. Hier eerst even uitgraven. Ik kan me trouwens vergissen, het moet niet 9 breed zijn, maar 11. Dus ik moet weer even uitbreiden. Ah, het regent, dat is echt irritant als dat gebeurt. Oké, hier zijn allemaal nieuwe rails geplaatst. En ja, nu is het eigenlijk de bedoeling dat ik hier allemaal minecarts neerzet. Dus hier, hier. Hier overal minecarts. Oké, alle minecarts zijn nu geplaatst. Nu is het eigenlijk tijd om dit hele ding hier op te vullen met ja, gras of dirt. Okay, en hier even in het midden. 1, 2, 3, 4. Zo. Plaatsen we dit. Dan komt er hier water. Dit hier nog een bals plaatsen. Blijf maar regenen. Deze week in real life was het ook echt een week met heel veel regen. Misschien één dag dat niet geregend heeft en dan ondergedragen was er steeds regen. Maar de dagen beginnen nu ook wel langer te worden, dus daar ben ik wel heel blij mee. Dus de bedoeling is dat ik dan hier dit plaats, een composter. Dan hier dit. Dan misschien ook nog op de hoek nog een toorts plaatsen. Dus jij kom even naar daar boven. Oké, ik heb nog rails waarmee ik hem kan vervoeren. Ik ga hem nu heel veel seeds geven. Oeps, dat is niet de bedoeling. En dan mag hij vrij in de farm nu werken. Dan dit weer opsluiten. Zo. En dan wordt hij zo een farmer. Ja, hij is een farmer geworden. En dan is dit onze farm nu. Ja, ik moet even wachten. Maar het is eigenlijk tot hij echt een beetje werkt. Maar is best wel simpel. Later moet ik het plekje ook eens even gaan decoreren. Ik heb een idee. Alleen daar heb ik heel veel zand voor nodig. Wat ik nu even nog ga doen is even de nether ingaan, want ik hoop dat we nog zo'n balloot kunnen halen in nether. Misschien bij een bastion of weer zo bij een ja, nether fortress. Kijk, ik nu een schild, zo. Okay, we zitten weer in de fortress. We moeten nog zoeken naar loot. Oh, ja, wither skeletons. Een kist. Behoorzamer, oké. Daar is nog een kist. Hopelijk zit daarin wat ik zoek. Yes! Of nee. Het is toch niet om up te graden. Ik heb een ding nodig waarmee je armor kan upgraden. Daarom ben ik hier, misschien hier. Ah, hier kunnen we nog naar boven. Misschien meer geluk hier. Oh, er is nog skeletons. Hopelijk krijgen we een skull. Dat zou leuk zijn, maar ik denk het niet. Ah, misschien is die kist toch niet geloot, hopelijk.
Ah, gewoon een zadels. En dat ik die nou hier nog iets gaan vinden van Loot's kist. Ja, eerst het hier even veilig maken. En ah, gewoon een beetje goud. Ik denk niet dat ik hier ben geweest over diamonds, dus ik ben hier nog niet geweest. Ja, schaar mag even weg. Oh, hoop ik breng een skull. Nee. Ook een kans op een skull. Oh, een kast en een skeleton. Ik hoop dat die boog hem dropt. Eerst de kast misschien verslaan. Zo. Ja, oh, daar is nog een fortress. Oké, okay, een tweede fortress. Even zien of ik daar misschien loot kan halen. Meestal zijn hier toch ergens kisten. Dan zullen we zo weten of we hier al geweest zijn of niet, of dit al loot is. Oh, hier een magma cube. Die wil ik ook even killen, want magma dingen zijn wel handig voor als we in lava ooit vallen. Dan kunnen we namelijk in lava zwemmen. Ik vind het wel beter terug naar huis keren, want ik vind hier toch niet wat ik nodig heb. Oh ja, dat is nu te laat zeker om de schoenen te switchen. Maar even een sterke kruisboog. Met de poets. Zo. Pas hem er nu niet aan. Ja, we zijn weer thuis. Ja, dit, mijn avontuur was toch niet geslaagd, want ja, ik zocht zo'n ding waar ik mijn armor kan upgraden. We hebben wel dit. Ik heb hier ook nu even bij de XP farm, zombie XP farm, ook even een summon table hier geplaatst. En ik wil de video hier afsluiten, dus ik hier even wat XP farmen. En dan zie ik je weer terug bij de volgende video. Doei doei.